Dit is Elslo. Nooit van gehoord, zegt u? Dat is jammer. Het pittoreske dorp ligt 15 kilometer ten noorden van Maastricht aan de Maas en wordt al 7000 jaar bewoond. De vruchtbare lusgronden, dichte bossen en het waterrijke Maasdal vormden een ideale woonplaats. Elslo kan daarom bogen op een rijke geschiedenis. Een stukje hiervan wordt zichtbaar gemaakt in het Volkskundig Streekmuseum De Schippersbeurs. Een bezoek aan Elslo en zijn museum is meer dan de moeite waard. Jullie zijn hier voor een rondleiding in het Streekmuseum De Schippersbeurs. Eigenlijk een rondleiding door de historie van Elslo. Zoals jullie misschien al weten is Elslo een heel oud dorp. Behoort tot de oudst bewoonde gebieden van Nederland. In het museum zijn bodemvondsten te zien die herinneren aan de bandkeramiekers. Ongeveer 7000 jaar geleden vestigden zij zich in Zuid-Limburg als akkerbouwers en veeboeren. De bandkeramiekers danken hun naam aan de bandvormige versiering van hun aardewerk. Na de bandkeramiekers kwamen nog andere volkeren en rond het begin van onze jaartelling woonden de Romeinen in deze streek. In het museum worden enkele bij opgravingen gevonden gebruiksvoorwerpen uit hun dagelijks leven tentoongesteld. Uit de tijd van het middeleeuwse Elslo zijn afbeeldingen te zien van een grote burcht bij de Maas. Na een overstroming kreeg de Maas een andere loop en kwam de burcht midden in de rivier te staan. Aan de voet van de Maasdalhelling werd een nieuw kasteel gebouwd. Ook aan de grootste ingreep in het dorp, het graven van het Julianakanaal, wordt veel aandacht besteed. Het was onder andere noodzakelijk dat de helft van Elslo werd afgebroken. Het dorp werd in oostelijke richting herbouwd. In de Schippersbeurs worden foto's en tekeningen van deze gigantische klus bewaard. Het grootste deel van de collectie van de Schippersbeurs is gewijd aan het leven van de gewone man in het begin van de vorige eeuw. Dit nog niet zo ver achter ons liggende verleden wordt niet alleen levend gemaakt door de tentoongestelde voorwerpen, maar ook omdat het museum is gehuisvest in woonhuizen uit de 17e eeuw. Tussen haakjes, in deze huizen woonde een Maasschipper, vandaar de naam van het museum. De aandacht gaat vooral uit naar de werkende mens. In Elslo waren dat eind 18e, begin 19e eeuw de brikkenbekkers. Mensen die voor enige maanden huis en haard verlieten en naar Duitsland trokken om daar stenen te bakken. Ze moesten wel omdat er hier nauwelijks werk was. Dat veranderde toen in 1926 de staatsmijn Maurits werd geopend. De mijnwerker deed zijn intrede. Maar ook werden gewone beroepen beoefend zoals het sigaren maken, manden maken en schoenen lappen. Het verleden wordt helemaal levend in het deel van het museum waar het woonhuis is gelaten. In onze tijd van doorzonkamers is het nauwelijks voor te stellen dat toentertijd, alhoewel de huizen erg klein waren, er een leefkamer en een goede kamer waren. In de goede kamer kwam men alleen op feestdagen of werd de pastoor ontvangen. En bij die feestelijke gelegenheden werd natuurlijk een drupke gedronken.
Het varken was sowieso de opruimer, dus alle etensresten werd niks weggegooid, ging allemaal naar het varken. En het varken zette dat om in vlees en in vet uiteraard. En in november, dat was de slachtmaand, dan werd het varken geslacht. In de schuur van het woonhuis worden een aantal voorwerpen van het boerenbedrijf tentoongesteld. We kunnen ons nauwelijks voorstellen hoe hard de boeren een eeuw geleden moesten werken. Op een speelse wijze kunnen in de schippersbeurs kinderen beleven hoe hun overgrootouders leefden. Voor hen worden speciale rondleidingen georganiseerd. Het schiethuisje trekt altijd veel belangstelling. Geen hangtoilet in een steriele badkamer, maar een hokje achter in de tuin. De behoeften vielen in een kelder en na gedane arbeid werd met een oude krant het achterste schoongemaakt. Natuurlijk moest ook de kelder van tijd tot tijd leeggemaakt worden. De inhoud verdween als mest in de tuin. Met al die keutel en pis. Er was geen regulering. Dus dan moest dan met deze top, met de zijkschupper, moest hij leeggemaakt worden. En dat allemaal wat uit de kelder kwam, dat ging dan de moesem in. En dat wordt dan de tuin. Dat wordt er dan uitgestrooid. En dan ging de partij graven. En dan kon dan door de boeren kwellende wortelen opgezocht. In het winkeltje kijken de kinderen altijd hun ogen uit. Geen supermarkt met voorverpakte artikelen. Toen werd alles nog afgewogen en ingepakt. Koffie werd ter plaatse met de hand gemalen. Ik kan gewoon eens even spullen en dan is het goed. En dan denk wat het is. Om pannenkoeken te bakken moest hun overgrootmoeder alle ingrediënten mengen. Best leuk om dat zelf ook eens te doen, toch? En die overgrootouders moesten ook naar school. Zonder pc en rekenmachientje. Zij schreven met een krijtje op een lei. Zo lelijk met 2 o's en 2 e's. Zo was dat toen. Wat gebleven is het klassikaal opdreunen van de letters. Na een bezoek aan het museum is het de moeite waard om ook even in de oude dorpskern te vertoeven. Ook daar is het verleden nog levend. Ora et labora heette het lang geleden. Bid en werk. Deze gevleugelde uitspraak gold in de tijd van het rijke Roomse leven, ook voor de gewone mens. De vele kapelletjes herinneren aan een verleden waarin de mensen niet alleen hard moesten werken, maar ook de verplichtingen van het katholieke geloof hun leven bepaalden. Boven de deur van de uit 1849 stammende kerk van Elslo verwijst een inscriptie naar deze grote invloed van het geloof op het leven. Ik besta door deugden, ben God gewijd. Elslo tot vreugden, de hel tot spijt. Iedereen ging naar de kerk omdat door het harde werk, de armoede en ziekte de aarde een tranendal was en het vooruitzicht op geluk in het hiernamaals enige fleur aan het leven gaf. Ter ere van God werden de kerken rijk ingericht en de Sint-Augustinuskerk vormt hierop geen uitzondering. In deze kerk zijn enige mooie kunstvoorwerpen te zien. Opmerkelijk is de Zwarte Madonna, een uit 1650 stammend beeld. Oogstrelend en beroemd is het beeld Anna ten Drieën. Het uit 1525 stammende beeld is uit 1 brok hout gesneden en wordt toegeschreven aan de meester van Elslo. Op het kerkhof naast de kerk valt een klein mausoleum op. Het is de begraafplaats van de adellijke familie Geloes, die in een kasteel buiten Elslo woonde.
De edelen werden wat chiquer begraven dan gewone stervelingen. Maar ook voor hen gold: van stof zijt gij, en tot stof zult gij vergaan. Het geslacht Geloes is uitgestorven, maar hun kasteel is er nog. In 1835 en 1885 werden delen van het kasteel door brand verwoest, maar de restanten zijn hersteld. Nu zijn in het kasteel een hotel en een restaurant gevestigd. Het oudste deel van het kasteel is een uit 1552 daterende watermolen. De Slakmolen, zoals deze heet, werd enige jaren geleden volledig gerestaureerd. In het prachtige park rondom het kasteel is het goed toeven en kan even gerust worden als de voeten moe worden van het lopen door Elslo. Wie nog niet genoeg heeft van Elslo, kan nog de aan de achterzijde van het kasteel gelegen botanische tuin bezoeken. In de tuin zijn circa 2200 plantensoorten verzameld uit de hele wereld. Elslo, een plaats met een lang verleden. Elslo, een plaats waar een lang verleden levend wordt gehouden. De historische kern Elslo, het kasteel met park en botanische tuin en natuurlijk het streekmuseum De Schippersbeurs zijn een bezoek meer dan waard.